De leeuw springt. Ja, hij zit nu bij de rand, ja. Ja! Zo, serieus, hij heeft hem gewoon. Man. Nou, mag wel. Jeetje. Hij heeft hem gewoon, joh. Eend gevangen. Zo, hé. Leeuw. De vrouwtjes zijn de jager. Het mannetje dat is de jager. Ja, de eend die is nu in de bek van de leeuw. Heb je dat op film? Ik heb het op film, ja, staan alles. Dat is bijzonder. Wow. Hè? Hij leeft gewoon nog. Hoe kan dat? Nou, dit is echt bizar gewoon. Heb je dat helemaal op film? Ja. Hoe kan dat? Hè? Nee! Hoor je dat? Nee. Ja, hij wil nu weg. Zo, hé. Dat gaat gewoon zo. Dat is de boerderij. Dat is...